10 jaar cel geëist voor brute verkrachtingen. Het is donderdag 14 november. Dit is Zeeland Nu. Slachtoffers benaderd via datingsites. Mantelzorgers moeten de gevangenis in. En leerlingen verstoren gemeentevergadering. Dag dames en heren. Er is 10 jaar gevangenisstraf geëist tegen een man uit Vlissingen die verdacht wordt van 6 verkrachtingen, gewelddadige verkrachtingen, waarbij vrouwen gewond raakten. Volgens de verdachte stemden de vrouwen in met de seks en was er geen sprake van verkrachting. De 34-jarige man leerde de slachtoffers kennen via datingsites en apps, waarna afspraakjes volgden. Eerst zou de verdachte lief en charmant zijn geweest, later werd hij agressief en volgde zeer ruige seks. Een van de vrouwen heeft nadien zelfs zware operaties moeten ondergaan en is onvruchtbaar geworden. Het Openbaar Ministerie verdenkt de Vlissinger van 6 verkrachtingen in totaal en eist 10 jaar cel. De officier van justitie kwam tot deze forse eis omdat hij het de verdachte kwalijk neemt dat hij totaal geen berouw toont. Ook acht hij de kans op herhaling groot en vindt hij dat de maatschappij langdurig beschermd moet worden tegen deze man. De advocaat van de verdachte eiste vrijspraak. Het is nog niet bekend wanneer de rechtbank uitspraak doet. Zeespiegelstijging, verzilting, droogte. Thema's die vandaag uitgebreid aan bod kwamen tijdens de 10e editie van het Nationaal Delta-congres. Dat werd gehouden in de Zeelandhallen in Goes. En daar was voor ons collega Erik Hollem. Ja, Erik, 1500 deelnemers op het congres. Het ging voornamelijk over klimaatgevolgen. Zijn er nieuwe stappen gezet? Nou, zoals je kan zien, Mirjam, het officiële gedeelte van het congres zit er zojuist op. De 1500 deelnemers zijn of naar huis of borrelen nog wat na en kletsen over het congres. Ja, en of het wat heeft opgeleverd, dat kan ik beter vragen aan degene die het congres heeft georganiseerd. Namelijk Delta-commissaris Peter Glas. Meneer Glas, tevreden over de dag en heeft het ook wat opgeleverd? Ja, dat 1500 mensen hier vandaag de moeite hebben genomen om naar de mooie Zeelandhallen te komen in Goes. Ja, dat bewijst dat het leeft. En dat is ook het doel van zo'n congres, om met de hele Delta-community van mensen die betrokken zijn, beleidsmatig, in de praktijk, vanuit gemeenten, waterschappen, met z'n allen over de echte onderwerpen te hebben die van belang zijn voor de klimaatverandering waar we allemaal mee te maken gaan krijgen. Nu waren er een aantal thema's die centraal stonden vandaag. Welke thema's en waarom juist deze thema's? Nou, zeespiegelstijging is hier natuurlijk van groot belang. Dat zich ontwikkelt naar de toekomst, de verre toekomst, maar niettemin. We houden daar rekening mee. De droogte, dat is denk ik ook, en daarmee gepaardgaand ook de verzilting, is denk ik ook een belangrijk onderwerp. En ja, wat we dagdagelijks in wijken, straten in onze eigen gemeente mee kunnen maken. Hoosbuien en dan weer diepe droogte zoals de afgelopen 2 jaar. Dat zijn de belangrijke thema's. Nou, de commissaris van de Koning, Han Polman, die was er vandaag natuurlijk ook. En die vond ook juist de keuze voor deze thema's heel erg belangrijk voor Zeeland. Wij zijn als de Delta-provincie van Nederland bij uitstek de provincie waar we voor deze opgave staan. We zijn omringd door zoutwater. Hoe krijgen we voldoende zoetwater? Aanvoer van zoetwater. Hoe vangen we zoetwater uit de lucht op? Het is nu erg nat buiten. Kunnen we zoetwater ook vasthouden? In kreekruggen, in bassins, op nieuwe manieren zorgen voor die zoetwatervoorziening. Daar spreken we vandaag ook over. Hoe gaan we om met hitte en hittestress? Wat betekent dat voor de inrichting van onze dorpen, onze plaatsen, onze steden? Hoe gaan we om met het landschap van de toekomst als er klimaatverandering is? Dat zijn allemaal thema's die hier vandaag aan de orde komen. Waar we goede voorbeelden delen en ook de krachten bundelen. Ja, Erik, nou is er de hele dag gepraat door allemaal belangrijke mensen. Maar wat gaan de mensen thuis ervan merken en wanneer? Ja, dat is lastig om nu al te zeggen. Kijk, alles wat er vandaag hier is besproken en is bedacht, dat moet natuurlijk verder worden uitgewerkt. En zoals generaal-secretaris Liedewijde Ongerink vandaag ook zei tijdens haar speech, het gaat goed, we zijn blij met dat Deltaplan, maar we moeten wel de mouwen opstropen en de komende jaren moet er wel gewerkt worden aan de slag. Dankjewel, Erik. Een echtpaar dat als mantelzorger een bejaarde man uit Middelburg heeft kaalgeplukt, moet een jaar de cel in. Dat is de uitspraak van de rechtbank. Niet alleen hebben ze tonnen van de man gestolen, ook hebben ze hem mishandeld door hem goede zorg te onthouden.
De rechtbank wil met deze uitspraak een voorbeeld stellen. De rechtbank kijkt dus naar de ernst van deze zaak, maar wil ook een signaal afgeven. Steeds meer mensen in Nederland zijn aangewezen op mantelzorg. En dat zijn vaak oudere, kwetsbare mensen die vertrouwen hebben in de mantelzorger. Dat gaat heel vaak goed, doorgaans wel. Maar soms gaat het ook mis. En de rechtbank wil duidelijk maken dat als je dat vertrouwen hebt als mantelzorger, dat je dat dan niet mag beschamen. En als je dat toch doet, als je niet goed zorgt, als je er financieel zelf beter van wil worden en de zorg ziet tekort, dat je dan een forse straf kunt krijgen. Het Grevelingenmeer kan best zijn bijzondere status als natuurgebied inleveren. Dat stelde de VVD-fractie in de Tweede Kamer tijdens het stikstofdebat. De waterkwaliteit moet omhoog. En volgens de VVD kan dat niet zolang het Grevelingenmeer en de omliggende natuur een Natura 2000-gebied zijn. GroenLinks reageerde als door een wesp gestoken. Als je die beschermde status weghaalt, ja, dan zal je ook zien dat de planten en de dieren die er zijn, die dat gebied maken, ja, dat die kunnen verdwijnen. En dat ook de jaren daarna zo'n gebied kan verdwijnen. Dat zou eeuwig zonde zijn. GroenLinks is ook bang dat allerlei bouwplannen in het gebied kunnen worden ontwikkeld als je die beschermde status eraf haalt. Met veel lawaai kwamen de leerlingen van de Theo Thijssenschool in Zierikzee vanmiddag de raadzaal van hun gemeentehuis binnen. De school barst uit zijn voegen en wil graag uitbreiden, maar tot nu toe was het antwoord nee. We hebben te veel kinderen en we hebben er meer ruimtes voor nodig. Nu zitten ze in het gymlokaal van groep 1 en 2. De multifunctionele ruimte is nu voor groep 6, dus dat zie je ook gewoon gelijk. Soms zijn er nieuwe kinderen die willen dan komen. En dan zeggen we natuurlijk ja, maar dan hebben we een te overvol klaslokaal dus. Denk je dat dit geholpen heeft? Ja. Waarom? Omdat we veel lawaai maakten en anders komen we nog een keer. Ja, en of de kinderen terug moeten komen, dat moet vanavond blijken, want dan neemt de gemeenteraad een besluit. De Vlissingse accordeonvereniging Accordiola bestaat 60 jaar. En daarmee is het de oudst spelende accordeonvereniging in Zeeland. Ans Bonen uit Vlissingen heeft de oprichting van Accordiola meegemaakt en is nu nog lid. Ik had een vriendinnetje die woonde bij mij in de straat en die speelde accordeon. En ik denk, god, dat vind ik leuk. En dat mocht ik dus ook van mijn ouders gaan doen. Dus zodoende was het eerst mijn muziekschool. Die man is overleden op een gegeven moment en toen hebben onze ouders al die leerlingen bij elkaar gehouden en een vereniging van gemaakt. Dus ik speelde eigenlijk al voordat de vereniging er was. Ik ben de enige die vanaf het begin lid is en 60 jaar gebleven is. Ja, waarom? Ik ben ook altijd hier in Vlissingen blijven wonen natuurlijk. En ik vind het gewoon gezellig om muziek te maken met een hele groep mensen. De vereniging Accordiola bestaat nu 60 jaar, maar heeft zo haar ups en downs gekend. Toen we nog niet zo lang bezig waren, toen was het heel populair. Dus er waren heel veel orkesten overal. Nou, we hebben maanden gehad, daar gingen we om de week in België gaan spelen. Toen leefde dat nog veel meer. En op een gegeven moment is dat toch minder geworden. En bij ons zijn natuurlijk ook mensen gaan studeren of ergens anders wonen. Dus het is iedere keer wel wat minder geworden. Totdat we op een gegeven moment ook wel eens momenten hadden dat we dachten we stoppen ermee, want nu wordt het zo klein. Maar ja, dan kwamen er toch weer nieuwe leden en dus dan zijn we toch altijd weer doorgegaan en nog steeds. Woensdagavond Accordiola, dat hoort er gewoon bij. Het is gewoon raar als het een keertje niet is. Dat doe ik al bijna mijn hele leven natuurlijk. Dus dat gaat vanzelf. Zolang de club blijft bestaan en ik blijf gezond, dan wil ik dat wel blijven doen. Waterschap Scheldestromen kapt de komende maanden meer bomen dan dat er teruggeplant worden. Voor het 4e jaar op rij. Dit tot teleurstelling en ergernis van natuurverenigingen. En de Zeeuwse Milieufederatie biedt het waterschap nu een helpende hand.
In 10 jaar tijd worden 25.000 bomen gekapt die onder de verantwoordelijkheid van Waterschap Scheldestromen vallen. Na 3 kaprondes zijn er 2100 bomen meer gekapt dan teruggeplant en daar komen dit jaar nog eens 900 bomen bij. Vorig jaar leidde dat tot kritiek, want de verwachting was gewekt dat er voor iedere gekapte boom een boom terug zou komen. Als zij inderdaad gesteld heeft, en dat heb ik ook gehoord, voor elke boom komt een boom terug, dan lijkt het me ook niet meer dan logisch dan dat er voor deze 2000 bomen nog een plaats gezocht wordt. En dat is ook waarom ik zo geschrokken ben. Van in principe een boom voor een boom is wel het minste wat we kunnen doen, denk ik, als we kijken naar de importantie van bomen. En nu blijkt dat er veel minder teruggeplant worden, dan is dat voor mij echt wel een zorgpunt. Als je 2500 kapt in de vorige periode is er gezegd van er komen er ook 2500 terug. Nou, dat kan niet. Zeker niet wanneer je ze breder gaat zetten. Maar we gaan wel kijken, samen met provincie, met gemeente, of er, wat ik dan noem, een soort overhoeken zijn. Stukjes grond waar we eigenlijk niks mee doen. Dat we die kunnen inplanten met bomen. Het waterschap heeft dus eigenlijk compensatieruimte nodig. En omdat het waterschap voor het grootste gedeelte groenstroken langs wegen heeft, is het lastig om extra ruimte te vinden. Het gaat uiteindelijk om ruimte voor zo'n 7.000 à 8.000 bomen tot 2025. Daar zijn in principe 1,5 hectare, zeg 3 voetbalvelden voor nodig. Dat lijkt niet zoveel. Nou ja, goed, je moet wel goed kijken waar je dat gaat doen natuurlijk. De verkeersveiligheid mag niet in het geding zijn. Je kunt dat niet op hoeken van wegen doen. En niet iedereen is even blij dat je bomen rond zijn landbouwperceel zet. Maar nu komt er een helpende hand vanuit de Zeeuwse Milieufederatie. Nou ja, het is misschien niet heel toevallig, maar wij hebben juist vanuit onze ZMF-strategie hebben we een oproep gedaan aan mensen om land wat zij over hebben als het ware ter beschikking te stellen. En wij hebben echt wel wat mooie aanbiedingen gekregen van mensen die ook de natuur een warm hart toedragen. Als zij die locaties aan ons door wil geven, dan kunnen wij kijken of wij dat geschikt vinden. Voor de ZMF is het aanbod een onderdeel van een groter plan. Ik denk dat als het aan ons ligt dat we zoveel mogelijk bomen willen planten. Dus dat we niet alleen de verantwoordelijkheid voor het waterschap dragen, maar dat we nog veel meer willen. Maar op het moment dat blijkt dat zij heel weinig ruimte kunnen vinden, dan kunnen wij wellicht daar faciliterend in zijn. Het eerste zaadje lijkt hier geplant te zijn. Nu is het afwachten of het waterschap, de Zeeuwse Milieufederatie en burgers samen een boom kunnen opzetten. Vanochtend was het bewolkt en op veel plaatsen viel regen, al was het niet zoveel als de afgelopen dagen. Vanmiddag klaarde het iets op en het werd een graad of 8. Morgen wordt het maximaal maar 6 graden, een kille dag dus. En ook weer kans op regen. In het weekend blijft het zoals het er nu naar uitziet zo goed als droog. Zometeen na het nieuws. Zeeuws meisje #gelijkheid. Het is echt gewoon geweldig om aan een project te werken wat de community ondersteunt, wat voor gelijkheid staat en ook nog eens nostalgie opwekt bij anderen. Kijk, en nu moeten we even kijken wat nou leuk is. Ja, en daarna volgt het uitgebreide weer. Vandaag met de andere Jordi, met Jordi Bloem. En ik wens u een hele fijne avond.